Hallo, dit is een filmpje over de tweekleurige opzet die vooral bij dubbelbreien gebruikt wordt. Tweekleurige opzet is eigenlijk een tweedraden lange draad opzet waarbij je de draden afwisselt. Als je nou heel veel steken op moet zetten voor een trui of een sjaal met 500 nog wat steken, kun je het ook gebruiken, want dan neem je gewoon twee keer dezelfde kleur. Ik zal laten zien hoe het werkt en dan zal je zien dat je dus niet meer na hoeft te denken over de lengte van je lange draad. Je neemt dus twee bolletjes, twee draden. Daar maak je een schuifknoop in. Die telt niet mee voor het aantal steken, die is puur even om te beginnen met opzetten. Nou, de standaard manier van draden vasthouden voor de lange draadopzet is 1 om de duim en 1 om de wijsvinger. En bij de normale lange draadopzet pak je dus eerst onder de duim door en je pakt de andere draad en je laat hem afglijden. Dan heb ik nu een witte steek gemaakt. Als ik nu een blauwe steek wil maken, dan doe ik het spiegelbeeld. Dan pak ik achter de vinger zodat het een lus wordt. Pak de blauwe draad erbij, die haal ik door de lus en ik laat hem van mijn wijsvinger afflippen. Nou heb ik een turquoise steek erbij gemaakt. Dus een normale is, ik maak hier dus ook weer een lus. Ik haal die witte er doorheen, trek hem aan. Ik ga er achterlangs, trek hier een lus open. Ik pak de blauwe op en ik haal hem door de lus heen. En als je hier een beetje handigheid in hebt, dan gaat dat reuze snel. En dan kan ik net zoveel steken opzetten als dat ik garen op mijn bol heb. Dus zoveel als dat ik nodig heb. Dus nog één keertje langzaam. Hier onderdoor, de witte pak ik er doorheen en ik laat hem schieten. Achterkant. Ik maak een lus, ik pak de blauwe erbij, ik haal hem door de lus en ik laat hem van mijn wijsvinger afglippen en ik trek hem strak. En zo kun je dus makkelijk met twee draden opzetten. En je ziet dat ze om en om van kleur zijn. Als ik dus twee draden in dezelfde kleur heb, dan heb ik een keurige lange draadsopzet. Ik heb hier mijn opzetdraadje, mijn begindraadje en de rest zit aan de bol vast. Dus ik kan zoveel steken opzetten als ik wil, want mijn garen zit gewoon op de bol. Dus ik kan zoveel steken gebruiken zoals ik wil en ik kan ze ook in twee kleuren opzetten. Dat was dus de twee kleuren opzet die vooral bij dubbelbreien gebruikt wordt. Nou, ik hoop dat het duidelijk genoeg zo is en dat jullie er wat aan hebben. Dankjewel!